Goedenavond, goeiedag allemaal. Jee, we mogen weer. Per 1 juli is zowel binnen als buitensport weer tastien. Dit betekent dus ook dat sportskwallen de dwaren weer iepen mei. En sportstuur Dokkum had dit vier trogeliek de dwaren om klokslag 12 uur iepen te gooien. Wij hebben nu vandaag gedacht van nou, het is nu 1 juli open. Dat betekent dat het vanavond om 12 uur 1 juli is. Dus we zeiden nou, laten we het op een ludieke manier doen. Excore Nederland heeft het, zeg maar, het idee geopperd om het in Voorburg te doen. Dus zeiden van nou, dat nemen we gewoon over. En dus wij gaan om 12 uur gaan we Excore doen, een les. En de fitness is ook een uurtje open. Maar ik ben benieuwd wat er komt. Ik kom hier even te sporten. Op 12 uur nachts, ja. Zullen we half jouw maand hebben we het sporten mocht. Ja, nou, maar we binnen sporten. En nu hebben ze dus deze actie van, we gaan midden in de nacht gaan we los. Nou, ik ben toch een van de eerste die me aangemeld had. Ik zei, dit is natuurlijk dat mijn meisje. Ik ben benieuwd hoe jullie het ervaren om 12 uur s'nachts. Ik ben nog alle collega's op school die zijn wat verstonden. Hier vanavond. Neem onze rechterschouder mee naar voren, hè? Het tijdstip is echt helemaal, nou ja, een hele unieke ervaring. Maar het is fantastisch dat we weer binnen zijn. En vooral ook voor de fitness, dat we wel lekker binnen fitnessen kunnen. Dat is vooral wel echt, nou ja, fijn. De groepslessen die houden we nou ook wel volle boeten. Omdat we daar ook wel volle meesting in de lessen hebben. En dan als het slecht waar is, dan gaan we lekker naar binnen toe. Want dat mij nou ik wel. Maar het is fantastisch dat we weer met iedereen binnen kunnen sporten. En dat iedereen ook weer komt. Zullen we ik wel alle meesting. Sportskwallen hebben een drege tijd achter de rug. Maar nu is vooral opluchting. Nou, het is wel heel hectisch geweest. We hebben best wel veel stress. Want ja, het wordt eigenlijk beslist. Hè? Het is niet zo van, nou ja, je hebt zelf iets verkeerd gedaan of zo. Het is gewoon de overheid beslist. En ja, je hebt het ermee te doen. En wij snappen ook al die maatregelen en zo. Maar ja, 1 maand werd 2 maanden, werd 3 maanden. Ja, dat ging wel heel erg lang duren. Dus ja, wij zijn heel erg blij dat we nu 1 juli weer open mogen in ieder geval. Nou, opluchting. Heel veel energie hebben we weer om weer te knallen. En we zijn vooral ook heel dankbaar dat onze leden voor het grootste gedeelte ons trouw zijn gebleven. Dus ja, dankbaarheid en energie om er weer wat van te maken met z'n allen. Uit zijn het tijdstip ziet Elsenien vol energie en wie een slagge sportles. Nou, ik merkte wel dat er een paar een beetje moesten inkomen. Alle kaap. Ik zelf ook wel. Maar die energie die weer er heel snel in de warming-up. Toen weer iedereen gelijk hier met de energie. En we hier een heel lekker shotje, een gembershotje. Dus dan die kikte er ook wel lekker in. Ja, echt super tof. Ik had er zo ontzettend veel zin in. Ook al was buiten ook wel oké. Maar het is gewoon fijn om weer in de zaal te staan. Met iedereen. Goed geluid. En ja, gewoon echt heel fijn. Morgen weer? Sowieso.